Ja, het is een heel opwerkingsproces voor Stitch. Max Rayton, dit is de snelste bot die F-16 op dit niveau kan draaien. Moet je kijken hoe kort dat bochtje is en hoe snel die weer rond is. Binnen een paar seconden is hij weer gealigned met de baan in vol afterburner. Kan je zien dat aan de onderkant de leeuw eventjes ondersteboven ligt. Deze manoeuvre heet de 4 square turn, dus vier bochten. De derde bocht en aligned weer met de runway. Sorry, de vierde bocht was het net.